Dit is een bepaald nummer wat ik ook nog willen horen. En het heeft met een andere politieke image te maken. Ken dat? Ja, wacht. Hans, doe eens even. Doe eens even voor jou, misschien dat ze erin begrijpen. Ik weet dat dit boven de rivier politiek incorrect is, maar ik ken dat. Ken dat? Super. Ja, wat kennen is dat tegen meneer Eurlings, zijn we wel eens aan? Is dat tegen doorpakken van u, of niet? Ja, want bijvoorbeeld in het kinderrecht zie je in Rotterdam, eerlijk zie je 33% in de zaal huurt dat geen. Dan kunt een speciaal voor u, daar kunt Geertje met de boerenkap. Boerenkap bellen. Daar kunt een Geertje met de boerenkapel, we zaten helemaal niet aan boven van de hel. Daar kunt een Geertje met de boerenkapel, het is Jorgis hoefvlees, maar falafel. Allah, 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 de boerenkapel. Allah, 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 de boerenkapel. Wel er is geen lagen, wel er is geen zaken, wel er is geen of Wildomse nacht, Wildomse daar kunt je Geertje met de boerenkapel, de zaken hebben niet naar boven van de hel. Daar kunt je Geertje met de boerenkapel, het is Jorgis hoefvlees, maar falafel. Allah, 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 de boerenkapel. Allah, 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 de boerenkapel. Wel er is geen angst, wel er is geen luid, wel er is geen duien, wel er is geen lust, wel er is geen lucht, met de boerenkapel, de zaken hebben niet aan boven van de hel. Daar kunt je Geertje met de boerenkapel, het is Jorgis hoefvlees, maar falafel. Allah, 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 de boerenkapel. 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 Allah, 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 de boerenkapel.